jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Ik krijg jou het een naai bed. Als Cornelia even voort is, zet ik het zelfs in elkaar en ga er dan lekker op spring. Maar dat gaat net helemaal goed. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoensje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een naai bed. Tomke, Romke en Cornelia gaan naar de winkel west. Een hele grutte winkel. Daar had ze een naai bed van Tomke kocht. Dat grutte bed kon Cornelia net meenemen. Het zal mij een bus gebracht worden. Op een dag werd er op de bel drukt. Ik zie wel water bij de deur is. Janne, Joe en Romke stogen achter Tomke aan. Bij de deur zit een vreemde man met een papier in de hand. Oh, goeie. Ik zou het naar je bed van Tomke brengen. Cornelia! Mijn nieuwe bed eerder! Wat? Mijn nieuwe bed eerder! Cornelia komt ek bij de deur. Oh, mooi zo. Zet maar in de gongdel. De man sjouwt een grote doze de gong in. En een matras in een plastic poeder. Cornelia betelt het en dan giet de man weer voort. Oh, goeie. Koude dozen uitpakken, Cornelia. Oh, ik had er zo'n zin om in mijn nieuwe bed te sliepen. Zit die bed in zo'n lietse dozen? Dat past toch nooit? Nee. Cornelia sjouwt de dozen en een matras naar Tomkes in Kjemmeke. Met een mesje snijdt ze de dozen iepen. Er komen grutte planken uit. Een ijzeren ding, een rollen met smelle latjes en een poetsje met schroeven. Het bed is stikken. Nou, wat een stom bed. In de winkel wie het volle mooier. We moeten het eerst nog in elkaar zetten, Tomke. Het komt echt wel goed, ja? Ja? Cornelia krijgt een planken. En nog een planken. Ze pakt de fjouwe poorten en beschut het poetsje met vreemde ijzeren ding. Deze fjouwe poorten moeten onder het bed. Maar wat bent deze ijzeren dingen nou eens voor? Er zit een briefje bij. Misschien stiet er wel op hoe het mat. Oh, dat is mooi. Even sjen. Eerst de planken del zetten. En dan die ijzeren dingen erom. Maar ik die schroeven erin draaien, Cornelia? Even wachtje, Tomke. Ik moet eerst even naar het huis kijken. Maar het is zo nodig. Het wordt lang voordat Cornelia komt. Tomke beschut het briefje. Nou, ik kan het bed zelfs wel in elkaar zetten. Zal ik die helpen? Ik help dus heid. Ik vaak mij het timmer in. Ja, oké. Tomke beschut het briefje. Oh, ik snap het al. Die ijzeren ding, die mat in de hoeken. En dan de schroeven erom. Tomke en Janne draaien de schroeven erin. Ja. Het gaat net zo makkelijk. Tomke en Janne worden er wurg van. Nou, wist je, je schroef is wel genoeg, ja? Die oren die hoeden net in. Zo. Nou met de latjes erop. Ze helje het plastic om een latje rollen bij. Dat lezen ze op het bed. Cornelia komt de kamer in. Huh? Hij hem zelfs het bed al in elkaar zetten. Ja, makkelijk. Hij verstopt het poetsje met de schroeven achter de reg. Cornelia hoeft net te weten dat ze een hele protte schroeven oerhouden ha. Mooi. Dan kan nou de lattenbruim erop. En daarna kan de matras erop. Hoe gauw is het bed klaar? Van de middag dan lees ik het lekken en het dekbed er wel op, want dat hing het nou nog onder line. Ik moest het eerst even uitwassen. Cornelia gaat naar onderen. Oké, hoi.
Tomke leidt het poetsje met de schroeven op een vlier en gaat op zijn nieuwe bed liggen. Wow, mijn nieuwe bed lijkt lekker, Janne-Joe. Het lijkt het wel een trampoline, zo zonder kersen en dekbed. Ja, oh ja. Zal ik er eens op springen? Ja! Tomke gaat op een matras staan. Hij springt voorzichtig op een del. Oh, dit is mooi. Nou heb ik een nieuw bed en een nieuwe trampoline. Maar ik trek er eens op. Ik vind springen echt leuk. De kinderen al hier wel op. 8 voetjes springen op het nieuwe bed van Tomke. 12 van Janne-Joe, 4 van Romke en 12 van Tomke. Shut hoe? Hey, ik spring ik in. Nou, dat deed ik mooi, hè? Ze springen heger en heger, wilder en wilder. Ze haast sam willen. Ze jaren net dat het bed kreekt. Eerst een beetje, dan voelen. Ze sjoggen net dat de planken beginnen te wiebelen. En in één is het krak. De planken vallen uit elkaar. De matras zakken naar onderen. Tomke, Romke en Janne-Joe rollen oer elkaar heen. Die voet. Mijn holle doet zeer. Help, die vlees op mijn buik. Cornelia komt bij de trap opstomen. Wat is dit je van leven? Wat toch in je mal hier? Dan shot ze het stikkende bed. De goelende been. Is het bed nou al stikken? Hoe kan dat? Tomke het wat neer te sissen. Maar dan shot Cornelia het poetsje met schroeven. Wat toch die schroeven hier? Oh, Inien begrijpt Cornelia hoe het kan dat het bed in elkaar zakken is. er zitten viesten te meer schroeven in. Dan is het ommers net sterk. Cornelia krijgt de matras. Ze draait de kromme schroeven uit de planken en dan zet ze alles weer opnieuw in waar. Er binnen peerschroeven te min, maar lokkig gaat ze zelfs nog een peer in het hok. Zo, het bed is klaar. Zal ik er nou net wetteren, Cornelia? Nee, ja, het zit stevig in elkaar. Kijk dat het jet. Zullen we er nou eens springen, Tomke en Janne-Joe? Springen? Ja, dat wil ik net leiden, ja. Dat toch je maar op een trampoline in de buitenstuin. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. De dozen. De dozen. De dozen. De dozen. Eén, Ga nu weer stappen. 2, 3. De doos is handig. Daar kan heel wat in. Er is zelfs een doos dat ik in verdween. Ja. Pier wil het Joske net langer ha. Daarom giet de wennijvrouw Hek om de Joskes weer om te ruilen. Hey, dat is nou net, hè, Romke? Nou, hoi. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer een krek dik als een oor. Maar toch had
Proost. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Het joske naar vrouw Hek. Pier had van vrouw Hek het joske van 2 keer kregen. Maar dat joske oon kan er alles 2 keer zo goed. Maar Pier wil het net langer ha. Joet brengt er het joske waarom naar vrouw Hek. En Marieke giet mij en mij. Ik je net maar naar binnen. Ik wacht hier wel. Het was net. Ik won net. Ik vind het zo raar meisje. En het is toch net normaal, zei Joske. Ze kan toveren, je? Misschien is het wel een heks. Bist je bang? Een beetje wel, ja. Als het net lang bleef, hè? Oors was kocht ik, Paken. Ja, pakken, ja. Pakken kennen wel, die vrouw Hek. Als net gauw weer omkomst, hel je ik paken op. Goed? Goed. Blijf je maar staan. Ik ga achterom. Pier rint terug het hege gas om het huisje van vrouw Hek heen. Krekt als de oren keer toen ze je weer zitten de gedienden dicht. Ek achter hoes. Het liek het wel of vrouw Hek net thuis is. Voorzichtig viel Pier naar achter door. Op slot. Hij krijgt er geen beweging in. Hij klopt het een paar keer op het ruitje in de door. Maar het bleef stil in de hoes. Pier sjocht om hem heen. Ek in de tuin in teken van leven. Hij rent om het hoes heen. Tussen de brandnettels en de stiepelstrog waarom naar het hekje dat Marieke op hem wachtte. Maar hij sjocht geen Marieke. Marieke? Marieke? Bist je hier? Marieke? Oh, beestje. Bist je wel thuis? Marieke? Marieke? Marieke! Kist haar net fien, hè? Oh, ik zie jou net zien. Is dat famke er net meer? Nou, ze zo hier op mijn wachtje. Je krijgt Lien, wist er nog? Oh, Kreklien.